Almere ergens? Nee, Zo, bij Elburg of was het? Nee, Nou ja, daar ergens. Nieuw. nee, dat ging bij de Hoestijn. Nee, die bedoel ik niet. Oh, Jij ook toen. ja, Toen, toen hadden ze echt een natte kom. Toen bij jullie ergens. Elburg of zo, Lelystad. Almere, nou ja, daar ergens. Ja, veel meer. En toen jij, en daar verderop is de brug. ja. Maar Ja, we hebben het want zo. Wim, maar hoor, want dan... Wim redde toen op de... Dan moet ik andere... Maar of bij kansenwandeling, dit van mij Dijk en Duursteden. Dat was met Tom. Toen hadden we een... Kan ik er nog bij, denk je? Ja, joh, ik ook nog wel. Tuurlijk. Oh, dat komt het. Jezus, zwaar. De zwaargewicht komt erbij. Ja. Weet je nog constant? En weet je nog constant? En jij zei filmen, Fred filmen. Ik heb... Nee, dat is Dat is niet handig, Lex. Nou,